Ja, dat is natuurlijk heel wat bad. Nou ja, de ChristenUnie eerder uitstappen en maar op. Hoe ga je de aanroende weken je beleven? Wat voor gevoel ga je nou? Nou, ik zou leren had ik gezegd dat ik het een heel prettige periode vind. Zeg maar, door eerst de politiek in om dingen voor wat ik erin voor de inwoners, ondernemers, voor de vereniging. En dit is gewoon puur politiek en de inwoners zitten hier niks mee op. Dus toen best, ik denk vorige weken, echt de meivakantie, ben ik elke jongen wel bezig geweest. Eigenlijk de hele dag met meesten te wutsten en telefoontjes, weet ik het al. Ja. Nou ja, dat is het jetterby. Maar het is net een prettige periode. Nee, want ja, je zit hier nou eigenlijk nog een beetje bedoeld natuurlijk omdat het de roer gaat. Maar wat wie jouw reactie eigenlijk dat de ChristenUnie zei van we houden ermee op? Nou, het rond de laatste tijd al net helemaal super. We hadden eigenlijk een gesprekken over van hoe kunnen we dit nou beter doen. Ja, want ze voelen jou eigenlijk een beetje jong, meen ik net? Of? Ja, nou ja, dat is ook maar als aan de ene kant compliment, aan de andere kant onderdeel van het politiek speeltje. Maar wie in die tongers zien we nog hoe het is gewoon. Nou ja, hoe het is en kennen altijd wel net het leuk ervaren worden. Maar we gaan er ook gewoon aansprutsen. We gaan man hier verder praten. En ik hier het sowieso net verwacht dat ze het op deze manier zouden doen. En dan ook nog op Koningsjoen. Dus het kwam voor u als een verbazing. Ik kijk meteen in uw appgroep zet van iedereen zit op een feestje. We pakken dit morgen wel op. Want, ja, maar het feestje weer eigenlijk een beetje bedoelen. Ja. Een beetje prutten. Ja, nou ja, dus doe het beste worden. Hoort hier in de holle nog met de wanen. Dus daar is het nou wel wat van te meisje. Maar ja. Nou ja. Ja, maar toen ben het natuurlijk veel geen. Je had met de horenpartijen praat. Ja. Misschien als minder als coalitiepartij. Maar dat woe net. Nou, dat is net helemaal weer dat we zijn dat geven we echt net waan. We hebben gewoon die opties op tafel liggen. In een zakencollege, 2 minderheidscoalitie en een volwaardig meerderheidscoalitie. Zakencollege hier is een vakkeur, maar dat woede oppositie net. Nou prima, dat mij. En toen hebben we besloten, dan zitten we liever het komende jaar nog met een volwaardig meerderheidscollege en coalitie. Omdat dat voor de stabiliteit van de gemeente het beste is. Ja, en toen had het CDA maar eigenlijk ook gewoon, jongen. Nee, zei nou, wie wil eigenlijk ook wel mij doen? Ja. Verrassing of voelt... Nee, ik denk het CDA had zich altijd uitgereikt als verantwoordelijke bestuurspartij. En dan wie het nog heel vreemd was, hier ze zei van wie doet net mij, wie buurt in de oppositie. Dus ik vind het een goede stap van het CDA en wie werkt je goed samen. Dus. Ja, want je had eigenlijk allebei, Menno Brouwer, had je eigenlijk thuiscoach als verkenner. Ja. Waarom Menno Brouwer? Nou, in de tijd dat fractievoorzitter Visser van het CDA nog wethouder in Kalmeland, wie had in die tijd toen we Menno Brouwer nog ambtenaar bij Kaspelen, dus die kon ook qua en die lijn ook qua goed. En ik werk als fractiemeewerker bij de provincie en daar is Menno Brouwer natuurlijk steertelid best tot vorige maand. En ik ken hem als een zeer integer en goed persoon die heel analytisch kan zien naar dit soort situaties. Dus wie eigenlijk de perfecte kandidaat. Ja, want hij had dan haast een gesprek af. Ja, laat ik zo zeggen, wat mij als verkender doen dan. Want hier ken je, 8 Kaspenkinderen wel, dus je weet ongeveer wel een beetje hoe het vaak in de stil zit. Of? Dus normaal, als je naar een heel formatieproces had de verkenner, had de informateur en de formateur. De verkenner die is vooral bezig om te zien van welke partijen kennen mij ook qua. En wat binnen absoluut geen combinaties. Een formateur die zal zien van welke onderwerpen binnen vooral. En de informateur, dat is vaak al degene die de coalitie gaat leiden. Maar bij de verkenner geven we vooral, die gaat zien van wat is er mogelijk, wat binnen de coalitievormen. Ja, want nou zijn ik ken Menno Brouwer een beetje op provinciale staten. Heb je daar invloed op? Stel voor dat. Nee, we hebben juist mij opzet in een uitkozen die last zit van de gemeentepolitiek. En we hebben de kaart maken om in te kiezen die van zijn of haar partij net vertegenwoordiger is in de gemeente hier, dus van de Partij van de Dieren. En we hebben zien ook qua uitsprutsen van nou bestow in de lead. En we zullen net moeten dat we gesprekken met hem voeren, nog contact met die opnemen over het proces. Nee, maar het moet wel zo transparant mogelijk. Ja. En dus je moet er wel weten, misschien de reactie wel van wat er geen is, of net? Ja, we hebben natuurlijk als alle fractievoorzitters hebben we wel brief gekregen met een uitnodiging van gesprekken en hoe het proces eruit gaat. Maar ja, dat was eigenlijk net helemaal iepenlijk haap. Er was eigenlijk nog wel iets van
Nou ja, dat is gewoon die gesprekken voeren kerst met die man. Ja, maar let's say de inwoners van Dansbedeel worden eerst nog net op de eerste stel. Dus eigenlijk, is het achtersluitend worden dan? Of kan ik het zo zeggen? Nee, ik denk dat we een heel transparant proces hebben. Want het begint nou de komende weken denk ik in gesprek met die man. Die zal dan zijn bevindingen opschrijven. En dat rapport wordt dan uiteindelijk gepresenteerd aan de gemeente. En dat maar je meestal dan ook inzien. Dus, ja, en de gemeente die maar zeggen van nou, dat lijkt dus wel wat of dat lijkt dus niks, bijvoorbeeld? Ja, dan maken we de keuze maken. Ben wie het eerst met die bevinding, dus dat er uitkomt, 3 partijen die passen het best in de nieuwe coalitie. Dan zal dat uiteindelijk ook de vervolgstap bij is om met die 3 partijen om tafel te gaan. Ja. Hoe zorg je de toekomst dan weer voor dat andere deel? Ik zorg de toekomst heel rooskleurig. Ik denk dat we aan de begrutting gaan. Nou, dat ziet er waarschijnlijk wel goed uit. Dat verwacht ik wel. We krijgen nog weer een volwaardig gemeentebestuur. En ik denk dat er in de komende 10 maanden nog mooie dingen kan gebeuren voor de inwoners en de ondernemers. Ja, en wanneer moet het volwaardig gemeentebestuur kleerwijzen? Had het lukt? Nou ja, dat is altijd even de vraag. Ja. Maar we willen eigenlijk sowieso van de zomervakantie het nieuwe college installeren. En dan gooi je, nou je moet het nou ook met frisse moed verder natuurlijk. Hè? Want nou ja, het is nou ingewikkelder, omdat ze natuurlijk in principe nou nog een minderheidscoalitie haast. Dus toen moest voor elk onderwerp moest er nou een meerderheid. Sjen de Vrede, kijk onder hier bijvoorbeeld, die maakt een thuisstemming aan. Precies. Ja. En dat maakt het werk wel drokker, zeg maar. Ja. Ik doe het mij volle plezier, dat ik niks zeg. Nee, maar je stralen nou nooit roepen raden. Dus dan kan ik zien een beetje, dus dat is eigenlijk een goed teken. Ja, het is wat oors en ik hou heel erg van afwisseling. Dus, ja. En je bent er steeds bezig, je bent er ook mandje. En ik wens je jou aan natuurlijk echt succes. Ja, bedankt. En ik mij, eerst maar die verkenning en dan de formatie. En dan misschien hou je hier dan wel een keer vrij maar van hoe is het gaan en neem maar op. En ja, de zin hoor. Nou, het straalt nog wel van jou. Dus wat dat betreft. Ja, nou ik denk dat we nou aan echt oppakken kennen. Dus ik had er heel veel zin in en ik verwacht je mooie dingen voor deze gemeente. Jonia, dank en succes. Bedankt.